huid is gillig en dof geworden. Het zijn de naweeën van die nachtmerrie. Nu alles weer bij het oude is, voel ik diep verborgen een kracht die me sloopt. Mijn lever, zegt de dokter. Vergiftiging, denk ik. Die javanen kunnen zich niet van ons bevrijden, maar ze kunnen ons ziek maken, ons doen kwijnen. Het druiste in tegen de praktijk, tegen de logica, tegen alles waarin ik geloofde. Het gehamer in mijn hoofd houdt niet meer op. Wat was die kracht die niemand kon verklaren? Het is onbegrijpelijk, dat oneigenlijke. Als je het niet gevoeld hebt in je eigen vlees en bloed. En nu ben ik hier en nu blijf ik hier.